nog iets vertellen over... Ja, ik vind Ypenburg vreselijk gezellig om te wonen. Ik woon hier nu 10 jaar. Ik heb het enorm naar mijn zin. Ja, het is gezellig. Veel groen, veel open. Ja, het is een prachtwijk. Het is hier goed toeval. Er zit in de buurt scholen, winkels, heel veel speeltuin. Super voor mensen met een jong gezin. Ypenburg is eigenlijk wel een hele leuke stad om in te wonen. Hè, Mitch? Het is hier heel mooi wonen. En goed openbaar vervoer. Je hebt 2 trams hier, tram 15, tram 19. Nou ja, genoeg. Anders wordt het te druk, weet je wel. En dan kunnen we met 19 naar Delft en Luisterhagen. Met 15 kun je natuurlijk naar de stad. Nou ja, perfect. Vriendelijke buren. Iedereen staat eigenlijk wel voor elkaar klaar. Zo goed dat als je op vakantie bent en je bent niet op tijd terug, dan gaan ze je bellen. Dat is me vorige week nog gebeurd. Lekker contact met elkaar, af en toe een biertje drinken met de zomer, met voetbal, weet je wel. Beter een goede buur dan een verre vriend. Dus we kunnen op elkaar rekenen. Zeker ouders met jonge kinderen in de speeltuin letten ene niet op, letten anderen wel even op. Heel veel groen, een mooie blauwe loper, veel water. Dus mensen met een hond zitten gewoon heel goed. We lopen altijd hard in de Delftse hout, mijn man en ik. Vrije tijd gaat vissen. Dus ik ga ook vlak water in de buurt, dus dat doe je nog meer. Mijn dochter zit op street jazz en dat is in een balletstudio. Er zijn ook hier in de omgeving wel allerlei mogelijkheden om te sporten en dingen als yoga te doen. Het winkelcentrum is ook heel gezellig. Voor het winkelen kom ik hier wel graag. Ik vind het wel dat ze... Ja, er zijn veel voorzieningen. We eten wel eens bij de Griek. Bijvoorbeeld hierachter, de Zoete Zonde, chocolaterie. Globe Ruisbureau kom ik. Ja, hier de bus en de bakker en de slager. Ja. Hema is leuk, het is allemaal leuk. Ja, de school is op loopafstand. Wat het leuk. Nou, er worden hier altijd activiteiten gehouden in het winkelcentrum. En ze hebben hier ook soms hele leuke optochten. Bijvoorbeeld op zaterdag heb je altijd hier, heb je dan altijd leuke dingen te doen. Springkussen, op een stier zitten. En trein rijden. Waar ik vroeger woonde waren heel veel drukke snelwegen en zo. En hier heb je gewoon lange fietswegen, paden en zo. Het is gewoon het veiliger. Ja, ik voel me veilig, ja. Nou, ik ga met grootste gemak s'avonds vanaf de tramhalte naar huis loop ik s'avonds in donker. Ik woon al bijna 12 jaar hier al, dus lekker rustig. Vroeger had ik in de binnenstad gewoond, maar hier is veel rustiger.